In 2018 waren de koplopers nog steeds heer en meester in de intercitydiensten van NS. Treinen die herkenbaar zijn aan de bulten in het dak waar de machinist zijn werkplek heeft. Ook de kameel van het Spoorwegmuseum is herkenbaar aan dergelijke cabines in het dak van de trein. Maar er is nog een treintype in Nederland bekend om haar bulten. Dat is de WRDK. Het is het stuurstandrijtuig uit de Benelux-trein die in de jaren 80 dienst deed. Dit zijn omgebouwde Plan D-rijtuigen. Nadat dit rijtuig eind jaren 80 uit dienst ging, reed het nog een tijd als een meettrein rond, maar kwam in 1995 in de collectie van de Veluwse Stoomtreinmaatschappij terecht. In 2018 werd het rijtuig uit Beekbergen opgehaald omdat de stichting 2454 Crew het overnam. Zij willen er in de toekomst weer een mooi rijtuig van maken. Zij sleepten het rijtuig hiervoor naar Haarlem.
Doorgaan met huiskopen. Huiskopen? Ja. Geen halve maatregelen. Dit jaar kon er nog genoten worden van het DDAR-materieel in de stoptreindiensten. We zien het materieel hier in de krappe bocht bij het station Harderwijk. Het soortgelijke materieel, MDDM, werd omgezet naar DDZ, om voortaan intercitydiensten te rijden.
In Oss mochten we bij de Osse Overslagcentrale op industrieterrein Elsenburg een dienst volgen van een goederentrein. Op de stamlijn van Oss werd hier toen nog gebruik gemaakt van de 602 van Railpro.
We zijn op Utrecht Centraal, maar dan op schaal 1 op 25, namelijk in Madurodam. In 2018 mochten we namelijk opnames maken van de treinen op deze unieke baan. Een kijkje achter de schermen zie je in de Spoorwegen TV-aflevering over Madurodam.
Nadat de 1251 een grote groep Duitse treinliefhebbers had afgezet op Amsterdam Centraal, werd deze trein naar Amsterdam-Zaanstraat gereden. Daar werd de trein klaargemaakt voor de retourrit. Wij mochten dit werk van Rail Experts volgen. We troffen nog een trein van Rail Experts. De 9901 was bezig met een overbrengrit van de 904. Dit treinstel was toen nog eigendom van de stichting MAT64.
Tijdens het tweejaarlijkse evenement Dort in Stoom reed Stoomstichting Nederland een pendeldienst met een stam historische rijtuigen en aan weerszijden een stoomblock. Voor de geïnteresseerden, dit betrof de 65018 en 011075. In dit soort rijtuigen zijn nog knusse coupeetjes te vinden, maar met mooi weer is het natuurlijk leuker om lekker uit te waaien aan het raam.
Ga nu naar spoorwegentv.nl voor een exclusieve terugblik naar 2022.